Ja. Nou, je bent 88? 88, ja. Zo. En hoe lang beeldhouden je al? Nou, ongeveer... Ik kan het niet met zekerheid zeggen, maar goed 40 jaar. Zo. En wat deed je voor die tijd? Ja, in de banketbakkerij. Zo, en waar? In Zwolle. Zo. Ik heb altijd met plezier gewerkt, maar ik heb ook met plezier opgehouden en met ander werk beeld. En hoe bent u in één keer op het idee gekomen om te gaan beeldhouden? Nou, dat is gekomen door mijn vrouw. Die zei, je hebt immer geen hobby. Je moet zien dat je een hobby krijgt, want daar zitten ze de mensen allemaal mee als ze oud worden. Ja. En toen inmiddels stond er een advertentie in de krant van de Zwolse School voor Beeldende Kunst. Die begon met wat mensen op te leiden als hobby. Beeldhouwer. En zo is dat gegroeid. Hebt u nog beelden hier staan? Of staat er nog wat van u? Ja, nee. In Hattem. Wel, bij Anna staan er wel wat. Nou, bij Anna? Ja. Van begin af aan met Henk Bering. Dat opgezet dat het beeldhouwerij van de grond kwam, hier. Toen waren wij al een klein semi-professionele club vanuit Zwolle. Hier in Hattem hadden we al een paar jaar dat we samen werken. En toen zeiden we van, we moeten zien dat we ook wat voor mensen krijgen die daar... Dat is in de toekomst van de beeldhouwerij. Jan neemt vandaag afscheid. Jan is al een tijdje geleden gestopt met het beeldhouden, hier dan althans. Hè. Ik heb ook gehoord dat je in Zwolse nog af en toe wel wat hakt. Toen ik in 1995 hier kwam werken, wist ik niet wat ik aantrof in wat ik toen noemde het varkenshok van Allerhof. Enorme stofbende. Maar, ik zeg het wat oneerbiedig, hè, dat varkenshok, maar er werden toch ontzettend... Ontzettend mooie dingen gemaakt. Ik ga jou bedanken namens de stichting. Bied je wat aan. Jan, ontzettend bedankt dat je er al was. Beste mensen, we gaan afscheid nemen van deze man. Als deelnemer van jouw laatste beeldhouwgroep in Hattem mag ik je dit herinneringsboek aanbieden. In dit herinneringsboek staan foto's en bijdragen van leerlingen, oud-leerlingen, vrienden en bekenden van jou. Met Marsepein was ze hartstikke creatief. En mijn vader adviseerde hem ook maar eens wat in een stukje steen te maken. Want Suzanne deed dat ook. Die was op de hogeschoolen en die leerde beeldhouwen en steen hakken. En dat was ook wel wat voor Jan. Want hij ging ook naar een cursus bij Beethoven van Velzen. Was Jan dan heel geïnteresseerd. En die zegt, ik ga ook met. Is dat goed, Henk? Dat ben je dom. Want ik was ook bezig met een paar grote mozaïeten. Voor een of andere vereniging. En dat vond Jan ook wel heel leuk. Stukjes afval. Kon je mooi gebruik maken waarvoor. Een stupie maken. Mooie oelen aan de... Oelen, zeg ik. Ja, mooie oelen aan de wand. En... Dat plakken allemaal op mijn handen. Hoe lang heb je cursus gegeven hier? Nou, ik denk toch wel 25 jaar. Ja, ik denk wel meer, dacht ik nog. Maar officieel weet ik dat niet meer.